toch? Ah, ik heb toch al een prijs, man. Ja, ik zing al anderhalf jaar overal een liedje. Het publiek omarmt het liedje. Ik ben wel zo gelukkig, maakt mij niet zoveel uit, hoor. Ik ben trots dat ik genomineerd ben, maar ik heb mijn prijs uit te pakken. Ja. John, toen je genomineerd werd, had je zoiets van, nou, dat had ik wel verwacht? Of, tuurlijk. Nee. Ja. Nee, maar ik ben vorig jaar ook genomineerd, hè? Ja. Met die lach, dus twee keer. Dus... Toen ging je zonder lach weg? Nee. Want ik ben, ja, geluisterd. Een wedstrijdje met zingen, dat kun je verliezen natuurlijk. Met voetbal is een ander verhaal, dat kun je zelf doen, maar... Ik ben, John, ik ben gewoon ontzettend trots. En, jij bent niet zo'n man van de prijs, hè? Dat boeit je eigenlijk niet. Jawel, ik heb de gouden schoen gevonden voor de beste zwabber van de wereld. Dat vond ik wel heel fijn, ja, dat vond ik wel leuk. Maar zingen, dat is voor iedereen verschillend. Dat is ook het mooie van muziek. Die houdt van die en die houdt van die en die houdt van die. Ik ben blij dat ik genomineerd ben en ik heb... anderhalf jaar elke café gezien in Nederland, elke discotheek, elk bejaardenhuis met die lach. En iedereen vindt dat liedje mooi. Ja. Meer kan ik mijn eigen toch niet wensen. Buma NL.